Goedemiddag, Wisranang. Goedemiddag, Wisranang. Goedemiddag of goedenavond, Wisranang. Buitenland. Ja, ik zie zoveel groetjes. Dus we horen gewoon zo. Wisranang, Suriname. Wisranang, buitenland. Wisranang, Alasee. Want ik zie dat ik, jongens, mij barmina foto, jongen. Hé, nou vergeet Flora. Wie dat is op zang. Volgers, dan moet ik gewoon Wisranang. Sweetie Ranang. Dan heb ik iedereen zo gegroet. Aan mijn volgers, goedenavond. In Nederland of in buitenland. Dan gaat de Suriname ook een goedenavond. 6 uur, ja. Dus een goedenavond. Goedemiddag. Ja, volgers. Sanep Saina Kondre. Sanep Saina Kondre. Yo, mina yameti ete volgers. Me wakti ete ta president. Ote president ote mitaki. Mika yameti baga. Mo sabi. Some sep sa Isranang. En bijna mi wako ala day, maar het moet niet eentonig worden. Want dadelijk je jere taki met tak sani en met tak fake news. Want moet je was kopu. ik ben opgeroepen. Was kotu nou meer PG Karmi op. Ik moest naar uitvlucht naar Skotu bureau. En ik ga eens de naar papieren. En meneer Farid Pirkan. Meneer Farid Pirkan. Usap taka machami gua groen tafra. Maar dan vergeet dat blaka tafra. Ja. Want dat komt ook nog. En het is als dat na groen tafra dat PG zijn karmi. En is op me op les petje a gerechtelijke macht. En dan mi was koud to SD. Mi go domi taki. Maar je begrijpt taki mi ai en mi a fo ai fo ik heb 4 hoor. Nanga wanja mindri sei, nanga wanja baka sei, nanga wanja sei, nanga wanja sei. Dus links, rechts, midden baga mi a ai to. Dus ala sei pe me go, me look it up. Mensen, volgers. Ja, we samen mek meedrapen. Dus we gaan een paar keer mooi. Dan we look it up. Dat is skotuno de. Je wakka je luka gebouw. Dat is. Wat is er gebeurd? Seipsa. Ja. Seipsa. Dus, ik was koud en ik moest wachten, je weet, formeel. En ik ben als, samentemmen, je wordt verhoord, niet als verdachte, maar als persoon. Dus, ik dacht, jongen, arkie voor schrotom, ja, dat na trobi. Nou, vrede schrotom. Ik ben toch niet zo lang, weet je, maar goed. Maar verhoor me toen, like, persoon. Dus, ik doe me zeg je. En ook meer een stukje qua rechten of PK, ik weet niet hoe die dingen gaan. Maar zo frappant, dus als ik God zijn die onderzoek, die onderzoek, dus volgens, is je zo snel? Jongen, Farid heb je man. Maar goed, als dat een PG, als dat een rechtelijke macht, dus kom ik dan maar door de roko, de onderzoek, en van de sofara dat was en de rechtertime is aan hem doen, dat we doen. Wat respect ik die rechter. Maar soms is ook nieuws, fake nieuws. En is mij wraak tegen de waarheid. En waarom mij wraak? Ja, want ik heb opgemerkt dat mij lafangai, dat mij takangai, maar je ziet aan de body language, dat de mij wraak tegen de waarheid. Maar kom je op pissie? Isami ayer shisanito. Midas Code Bureau. Volgers, Wisranang.
Misheng. Langa mi nog was code bureau. Langa mi nog was code bureau. En u mag sabieren. If je chief van de ambtenaar de code to mij roko jong. Huh? De mij doet de sani. Huh? Je hebt ook goede politieambtenaren. De shi. Je luko. Broko bureau. En mij giwan sturu. 3 skrufu lusu. De is dota pasturu. Hier bellen hati. Huh? De heeft je luka omgeving. Huh? De je acties eraf af. Alle de miljoen sa de man voeren jong. Taka skoutu. Me luka skoutu su. En ook beledig de skoutu er. Maar minister voor justitie. Mi sap tak wa probleem. Amoni no de. En president Santo kita kuno magia meti alle weekends. Maar er wordt normaal gefeest. Er wordt normaal gefeest. Potiwang. Koru bere. Wat uno magia meti. Dat trouwang. Trouwang feesten en ja steek. Ishi wisranang. Lukus mga potile politieke leiders. Huh? De verantwoord toe zou doen. Want je ziet. Taki. Alles zijn gewoon normaal door. Alles wordt duurder. Maar unomia metete. Me wacht president. If president kontra muta umaya meti. Ala day. We baka. Maar tele president tak mina meti. En dan kan mangrigwe. Is toch ook gezond. Vegetariër. Ja. Maar. Waarom? De volgers bicharen het werden. Maar jullie moeten dat zijn hoor. Volgers, wie is er aan hem? Mi denas code bureau. Belafu. Maar mi ati e krei. Uma sabi yo. Dan mi gona one bureau van mi 40 of 50 code bureau de. Mi bet taki wa mi bet koit di kerik ba walis dape na koronio. If je shifa de mij roko dape wa. Dus me aksi me stref af yo. En mi no want tegen minister die says doen er. Want ze hebben geen geld. Maar de man zijn een IT-waggie. De man ja steek. Maar er is geen geld. Money not that. Money not that. Maar tegen tegen Wisranam. Tegen tegen Red Suriname volk. Zeg stem. Ja? De im luku seksa. Want allemaal kost me er, mi sabi. Hoe kan kost me? Maar de realiteit door een ai. Dat pot is koud om me. Zou me de verdienen 3000, 4000. Mi hoop dat ik kan uit eten. Bosa Marcel na je taki era dale kerde mo chami gua guru ta frapaka. Mama chale gua plaka fra, no spa. Volgers. O luku sepsa. De bewus te gua stambiro no era. Maar goed. Le fo sabi, te era bita khudan. Dat wat taki. Sande wakana fasi era. Sande wakana fasi. Deixe me stil so mina want tak bepaalde sanete to. Maar wacht die aan juiste moment. Sorry. Maar wacht die aan juiste moment. Kom dringend tunes era. Maar wacht aan juiste moment voor Piki.
Mijn banga minister voor LVV ete. Efisha berput. Efishide sansap sadape. Mi hoop dat minister Siudin dat onderzoek de sanif zuurswamp. Onderzoek par messer. Onderzoek bij IDB Monigo. Onderzoek bij Japanse regering die donaties per de standaard go. Amus onderzoek de sansa India gi. Am onderzoek de sansa China gi. Dan moet ik me doodschamen. Dan kwam minister voor LVV. Dan ik kwam minister Dissi. If hij doet een boom of hij doet een boom. Dat zullen we over 3 jaar zien. En dan wel me wat kwam toestaan. En zei de minister over LVV. Alla wiki. Na zeker wel 25 vel eco erbij. Zo voor LVV. Dan mijn tak voor staatsolie. Mijn tak voor telezuur. Ja? Want tangano de mannen man van hoefdraad. Ja? De mannen. Zo chinchin de man van. De mannen man van hoefdraad hè? Kan de president moest doen wat 200.000 no? Like van de Amerika is doen bounty hunters no? President kan niet voor 200.000 dollar met de man go zoeken hoofddraad. Die kan go vinden money eten. Het kan toch? Want we wandelen gewoon in het buitenland hoor. Ja, anderen zijn in Dubai. Anderen zijn in Indonesië. Anderen zijn in Nederland. Ja. We gaan kijken als we werk kunnen vinden bij Albert Heijn. Dus ik kan niet dat maar boeler. Maar na trobi. Ja, president. Want we kunnen een paar gasten nog niet vinden. OW doet moeite. Maar de man bel minister van OW. Voor tegen, hey, liba zaak dat hier minister. Want je hebt nog steeds een minister daar. En ik had ook een brief gestuurd naar de PG. Om die verkeersdeskundige van OW. Maar ik zie nog niets gebeuren daar bij OW. Want hij praat dingen worden onderzocht. Maar mi wan santa papieren hè. Unom tak sani. Dus anderen mogen feesten. Minister. Ai, jongen. Minister Gezondheid. Je weet, ik had je gewaarschuwd. Kom niet aan gewaarschuwd, sorry. Ik neem mijn woorden terug hoor. Ik had u gezegd, in de kwestie van die daklozen, dat daar politiek, pleit politiek, naar een gezondheidszorg. Pleit politiek, naar een aantal organisaties. Look over daklozen. Want boom organisatie ba. Zo zijn we bijsturen. I zijn wat to chaprahas. Wat die minister van Financiën praat over chaprahas. Maar je weet, bij jullie zijn er ook chaprahas. Want het lijkt alsof. Dus kan de volgers onopvolgen. Ja, bijna 17 regeringen in een regering. 17 regeringen. Allemaal doen ze de wani. Met dat mij tak wel los aan zijn klop. Minister. Minawan. Dat is eigenlijk. Mo horen chatu. Mi betegif daklozen. Dat type chapra has dape. De mo chapra heng. De mo nyame moro.
Wat tramai go dape make money. Want 10 jaar de no yang. Leg de paarsman aan de leg paarsman. De mannen be fenif nyan toe. Net voor door bakka. Wala malay begin nyang. Jullie zijn weer gekomen om niet Suriname te redden. Maar om weer te eten. Dus dat gaat van regering tot regering. Dus met dedegwe, met dedegwe, dan ik kan herhalen. Ano, kenki. En volgens Motegi, wist er een Motegi no? Kan we volgen? Men is constant bezig. Zo na egi dusani. 89 komt dat voor zich. 89% voor de regering de mensen doen no de. Egi doe. Egi familie. Egi setitori. Dat de man pot wat minister. Dat de minister de man pot waakhond. Wat de minister no mag teken. If een minister gaat toilet en melden een waakhond. If minister leest een document en melden een waakhond. Ministers. Misap dat 5 of 6 idee. If na Marokko. Dat hoor je eer. Hoor je eer naar streefie. Dat bedankt. Want je nog maar met beleid. Want if 17 regering deed. Nanga 3 basha nanga voor kaptein. Dan nooit beleid om Mickey. Nooit wel langer denken no de. Er is geen long-term visie. Visieloos. En against dat bang nanga krop ja visie. Dat er visie. No one visie no de. No, zoals we gaan niet transparantie doen hoor. Self-en ziekenhuis hoor. 40.000 euro hoor. Geen beleid. Academisch ziekenhuis op alle expertise. De morabo-apparaat den academisch ziekenhuis. Misschien de mij schrift wel los hadden. Ja, ze weten niet waar academisch is gestopt. Politiek. U tap bemoeit politiek naar gezondheid. U tap bemoeit politiek. Onderwijs. Mek wat beleid, mekkie. 2025. Alle jaren. Dat beleid dan met het Soso Show project. Soso Show, we gaan water. Je gides ma water. Je gides ma fire. Dat is een plek voor alle regering. Leg van mij tijd die hem hangt. Ja? Nou een plek voor alle regering. Water, goede huisvesting, goede gezondheidszorg. What is the Vision 2020? What is the Vision 2000? No one vision no demoro. Regering, regering kom. Je bent een regering, je de wat eten, yang. Dat hij op een krantie auto verkocht voor 4.000. Auto verkocht voor 20.000. En dan had met idee. Dat ik voor Chiman bij een waggie. Zou ik 30 jaar naar lantie. Minabo tak next. Maar zo wees je washa. That's how. Huh? You have money. U fork ba. Go na van de kade siroto na de pres go buy the biggie auto. Zij do lip de auto. Dat zelf u chagwe. En alle regeringen doen dat. Adis mora erg, atra mora minder, atra mora,
Allemaal doen we. Want mijn onderzoek ook toe. Allemaal doen we. Want er worden minder, want er worden voeren. Maar dit is niet 3 jaar. Dat is koto. Station op 1 to auto. Ote a beleid of contact alles koto vanaf Vostrepi. En kies wat auto. Daarna trouwens naar Japan auto. Gide was koud autos. Dat na beleid. Gi alles koto a auto van mijn Vostrepi van kroppen. Aka kies wat auto gesreed aan mij go. Doe er ook een plus aan mij zijn erop. Nou, beleid toch. Maar bijna was doen een jari. Mijn man chino wan beleid. Zo wan beleid. We gaan geld zoeken. We gaan geld zoeken. Ayo. Dus we gaan zoeken money. Voor sang. Maar money daar Dubai. Money daar Panama. Money daar Indonesia. Money daar Fujian City. Money daar Hong Kong. Money daar Zwitserland. Uno sabe quanto money? Of na so de pouco sabe dançar. Hã? So pouco sabe dançar. Hã? We draai. Hã? We dança pouco dançar. Hã? Danta balé, dançar. Hã? Sadas merengue. Hã? Lambada. Dalak ala da passi we dance lambada. De mai lap da passi lambada. Ja, ka lambada we dance dala. Danta balé. O saptak de ma furo era. O saptak de ma furo. Minister, ik krijg, ik zou mijn app bericht me kiezen, met een minister voor gezondheid. Sana quarantaine de diaspora zei konja. Heel fresh kapitaal ne klopt. Minister gezondheid. Sana beleid voor diasporas maar zij kom. Want bepaales maar mag tana o zijn quarantaine. Bepaales maar wakapsa. Bepaales maar kooi foto. Omdat amane na kusing. Kom no kaltramane. Want met de regering. Hé minister. Trouwen mag feest. Want ik kies wat papier af. Wel moet op 60 jaar. Hé minister. Maar gewoon toen moet op 60 jaar. Dan am give me papier make me feel big face. Wa mi want you win to play tapuning. Huh? Mi want you want Yorka play tapining. What then give papier to? Wa mi want go face a big face. Tak sana balay. Wa mi want sabab balay to? Food dressy. Wa bepaalde my kies vergunning minister. Traman ik kies vergunning. Me wacht die IT jaar ik ba. Fucha adressie uit India. Bonko bondressie. Maar mina ma kiezen. Trouwens smokkel Guyana kom. Apotheker. Huh? Minister, u weet het niet nou? Wel, ik ga u zeggen. Want die pakiera's van me. Hele dag zijn ze bezig. Want jullie hebben ze toch thuis gezet. Ze hebben geen werk. Dus ze gaan onderzoeken. Ja toch? Toch? Dus bepaalde apotheker. Ik kies vrijstelling. Ik kies disi. Ik kies dati. Maar mi want je adressie 90% moro bunkopo. Maar no jina kusing. Want a partner me. A time dat nos pangade mara. Na de man denk je dat ze zijn nog steeds in die box. We de mij draai in een cirkel eten. De mij draai in een cirkel. Dus minister, mi hoop dat ik luku era, want mi sap dat ik, isabi dat de massa, de Facebook voor de mensen kijken, maar je moet me niet zien wie ik ben. Dus als je luku mi minister, mi hoop dat ik met de man tekenen af vergunning geven. Want als zo formas doen dat in het bestuur, zo formas op het bakken, wat tof ding. Ja, mi nou kade ne eten. Want bepaalde maar abi, de man make money naar adresses refi. 600.000% winst. Want meneer heeft apotheken. Ja toch?
Filuku van mij luku dare chimbre. Adeta ka mina sap saidu. Isabi me de wan presi toch na aleide leer me. Leer me wel los aan er. Maar goed. De chibi tak maar goed nou sabi. Minister Gezondheid. Me hoop. Ja, young boy, je maakt fout toe. Je architect chapra hasfi ook toe dape. Want die ga je ook in problemen zetten. Ja, de mopet alles. De mopet ja problemen hebben. Dan maak grap. Dus minister. Me hoop. Tak in luku de dressi per de mopo. Me hoop i change beleid na adressi. Want afal dat de Stephen Wansani. De go mitu an trasan baka. De chita pe corruptie baka. De fufur baka. Lek academisch economisch toch? Ulip academisch omdat diaspora wango dape money omeki. Alles draait om geld. Niets draait om Red Suriname. Niets draait om Wisranang. Alles draait om eigen ik, mijn familie, ja, mijn vrienden, want je hebt ook één van een voetbalclub daar aan de Ranjit, van de kare, een koppen, Jagannath Lashmonstraat. Die man probeert de hele voetbalclub ook bij SZF te zetten. Zijn hele voetbalclub wil hij alle organisaties zetten. Want hij wil ook gaan bepalen voor gezondheid dadelijk. Want hij weet zoveel. Hij is professor, dokter, ingenieur in geneeskunde. Wie daar aya lukunu. Apina sa o committee no de. En 10 jaar is aan de man ruïneren. Want allemaal sa stemrecht Suriname. De man gaat drukken Juno. De man sa bewust. En dan zomaar de man gaat stemrecht Suriname. Daarom met taking. Met tak des man sa stemt op. Smijt je pet naar een trui. Naar een 100 SED we gaan stem. Ishi sa ipsanga uno. Ishi sa ipsanga uno. Ideologie. Want denk je voor een partij. Dan moet je change 63 graden. Is je zei met toen toch? Dus minister Gezondheid. Luku Wisranang. Luku de man zei ube bar red Suriname. Nanga alles Suriname. Wat we allemaal na jou daar. Ano traseo de. Na letja we drai lontu. De mansa bij de wagi. Zo boomkopu. Dat je luku. Daarom mensen met tak me bribi trangai karma. Mino kara neng. Goluku om de wagi nakpanya. De wagi sa de man bij 20.000 SRD. Wagi fu tak dusun dala. Nanga $70,000. Mino karne. Tak de man money fu make de wagi. Wa fu prado na 20.000 de man nakpanya. Wa de begin bigi taki. Na wege autoriteit. Minus we hebben de commissaris of sang. Abe de minister toe. Is je van karma tek ding. Is je de one say kosmi. Dat te me contact nang gimme leti gimme money sa mi roko tranga. Is je say mitunu. Ana somar me takanga gromma. Ana somar me pai gromma junu. Umak sabi alama sa fuck me milibi op. So sa batak me du kalima na trobanga unu. Alam mala sa fuck me up. Umak sabi amo taketi de. Wala mala. Ede sabi. Sami no chismi money. Yo shifa wa panya. A natur karma o te kunu wan fruwang. Ano mi a karma. Ala de te me kreten. Minama baywan sani.
Dan meka agwana gromma da metaka gromma junu. U denkt dat u op allerlees u op makti. U denkt dat allerlees u trona gado. Na 5 jaar no mo. Na een mooi geluk kan de 5 jaar moro. Maar no lukken regeren die zeggen. En vast van we charu schrefi. Of wana na vloeken de vorige man. Zij midding. U bouw bigi oso. Mo lukken voor mijn taine. Tek broedu van volk. Huh? Regeren isa amens my pina no de. Isa amens my no nyang ete. Regeren. Me luka yuru era mensen. Regeren you sabi? Me want dag een aantal uit. Aitjuru net toch. If je play echte man, dan gaat toekomst weg of rango of latour. Dan op je money, dan werd in a ver go to Jimmy. Werd du play. Werd du play dan op 3 dusu golu. Dan begin wakaf latour. Kona jana fa hakrebang kona esoja. Of je dan Fernandez dat pede wakako. Wel here no. If you kan jockey. If you kan waka dan a jockey o mopogwa oso. De one say play geweldig. Tak de man a politiek de do. U guarang u go. Nanga jockey wa waka gwe. Me wer ala mi goat san ala san nga mi money nanga. Me waka san no one fast me. U go. Met dag wa allemaal uit. De one say de be waka huis aan huis toch. U go no huis aan huis. Maar nam go mate. God neti. Ay churu net tegiro biki waka Jimmy. Wala mala. Go Jimmy kane want to me denki ka wakapsa. Mo een aantal ding. Go. Terwijl je moest steek naar een fried chicken. We best restaurant. Nee hoor. Nee, ik lust geen. Ja, zet nou garnalen hoor. Jumbo. Efficiëren de man Nederlands. Jumbo. Ja, nee, geen kleine garnalen hoor. Ja. Dan sabi sa kamang. Oh, sa. Anetak nengere moro. Alleen maar Nederlands praten ze nu. Ja. Dus kunnen woordenboek op de woorden in mijn takkie. Ten beste. Ja, voor het kabinet, president. Hier 6 Long John. Nee, geen blue label hoor. Wat is die aan de duurste? Orange label no? Orange label, oké. Dat is de duurste hè? Ja. Ja, voor zaterdag weekend party hoor. Oh nee. Mensen moeten niet zien, want ik moet naar Domburg. No, ja, wacht. No, dat ben je maar schoenen toen naar Domburg, hè. Maar gwa alek maar. Ja? Of no, wacht, kote ka boto da ugo, first morning, dan kan niemand ons zien. Hier no nga ala satelliet we share. Maar volgers. Hier no. Ay boy. Hey. De wasaba ko huis aan huis. U kom baka. Met da ko waka ngami. Ko waka ngami da ko gwa rangu ati orneti. Ja? Da mobile en na buka mi bel. Ana poko ma buka fane. Ay jopo na nga herpaki. Maybe go luku pa boy de yo. Ha? Buka. Ele mo akse me ka sing wan trapoku. Dan mo akse buka ko want to comes weg. Want de boye ko, dan kon je naar bar veten. Want hij had ook een bar. Dus dat was failliet van bar era. Maar goed, dat ben ik ons doordringen. Tori def taki. Tori de. Ayo. Mensen, volgers Wistrana. Ik heb me bezig gehouden. Ayer wiki disi. Isabi te. Ik ben exporteer en ik wil beginnen exporteer baga. Dan kom je zoveel dingen tegen, joh. No regeren taki
30% van de export. De man geeft money naar lanti. Lek if de groente mij make money. Hij zegt te taki met onderzoek toch. Met onderzoek. En we komen op een losani voor exporteurs. Dan mijn actie misdrijf af. Dan gaan neem van mama kondre disi. Dan heb meer wisranan. En diaspora. De maf Holland. Want alle de groente gaan Holland. Dus mijn man begrijpt wat aan te zijn. En we hebben over regering die zeggen. Maar dat een regering die zei kom, ze hebben op 100 dagen plan. Minister had een 80 dagen plan. Minister van LV heeft van mij een 1000 dagen plan. Alleen bezig houden met bedrijven die van de staat zijn, die me niet eens meer interesseren. Want de bedrijven van de staat worden alleen maar familiebedrijven. In plaats van bezig houdt met particuliere bedrijven. Houdt de minister van LVC bezig met landbedrijf. Zo'n bedrijf zijn gewoon failliet. Zo'n last money. Over alleen maar weeskapitaal. Gewoon gegooid geld. Beter op praten money die de landbouwers naar de telers. Jongen, er wordt zo lang geëxporteerd. En de regering kom. De man zet daar vracht uit. Wat vraagt uit India voor groente $65 eurocent. Wat vraagt uit Shaman, China 55 eurocent. Om mensen aan exporteurs zijn paai. Maar liever gedeelte dat. Is dat zo maar erg was? Sami mek SD of tra SD mi mek hem heen. Wa exporteur. Amai kiswa, dat is amai verpakt. Amai kiswa briefje 1 euro. Tak jere no. EU zijn een briefje. Tak a boulanger no makwe. Dat man verpakt kan je 800 of 900 kilo met goede. Maar het was boven de 600 of 700 kilo. Maar dat mag exporteren morgen. Maar daarvoor. Ama exporteert 3 lazy. En alle 3 lazy ama keuring die is voor Holland. En we gaan Lucas Rafi. De keurmeester. Van de mij keur grond toeja. Isabi bino wat dat van de keur. Na de man systeem vroko. Maar goed fout. Laat me het zeggen hoor. Noah vergrootglas. Noah. Jere no. Alle dat dan libisma. If you look boulanger wa afyu langa. For me I neshi next morrow. Zo wordt er gekeurd in Suriname. Dus I keur. I paars. I lichtpaars. I donkerpaars. I geen paars. I oh my god, misschien wet sana paars. Dus is wit paars. Zo dat mij keur. Da man grutu tanja. Amana ma exporter. Exporters egwa sanderij. Ruimte no de. Want er is geen plaats meer om groenten te sturen. En daarmee heb ik wel problemen. Japan lanti sanes panex. Regering ek kom, regering ek gwe, ane los op. Ane los op. Dat diaspora
De Holland funu de Sranama funu wisranang fu tata de mo nyang Sranang gruto. De mo nyang Sranang gruto. Want tra kwestie e pleito de gruto Holland. En me connecta pu want disam te mitaki de mas snel toch. Want dan kusi taki alert. Ik kan ver wat trasa uit. Ik kan wat losa uit era. De minister voor Financiën vindt dat de man draagt 30% af. Wat ik zelfs niet erg vind. Maar dat je exporteurs lekker aanhangsel. Dus je economie samus groeien aan landbouw. Want de vorige regering dat je no, kijk daar, ik krijg volgens mij, kijk wat, €8 1 kilo aan troa. Kijk daar. Nog bedankt, Hovino Alfredo Breidel. Nog bedankt voor die informatie. Is je? Dat wil ook voor de volgers met toch. Dat mij time is aan niet. Oh ja, ik moet hier beneden kijken. Sorry hoor. 8 kilo. €8 1 kilo aan troa. A vraag van mij naar €2,50 1 kilo. Omen astra na gruto mij kiezen. Omen kost hij pai. Dat laat ik in het midden. Dat moet gewoon tralies net tapu baka. Want dan me onderzoeken dat me poten boetje uno. Maar regering. En uno wat tegen me. Dat ja, de vorige regering. En de regering Bouterse. En Bouterse Amarali. En Bouterse Brunswijk. Uno converteer maar aan het moro. Utak was setting. Want jullie waren ook jaren aan het bewind van LVV. Want LVV is altijd ook van mij. 6 misabi naar een VAP-ministerie. Dus jullie beleid. Sapsa? Oudere stukken? Ja. Yeah. Een kilo sopropro €20? Jongen. Ah jongen. Maar goed. Wacht die we kom. Want we begeleiden want to groen toe man. Ze hebben gevraagd hoor. Mine acties maar zijn. Regering. Maar het is één ministerie geweest. Na 10 jaar nog maar. Amarali, Bouterse, na Bouterse Brunswijk. De maar regeer de minister. Maar anego. Eigenlijk om een ministerie. Sana Chenchi. Kijk daar, het komt uit Mexico. En ze zetten ja, heb ik ook vernomen. Maar goed. Sim, €15 een kilo. €9 tireblad. Hey, volgers diaspora. Wisserenang, Holland. Ja man. Mooi man, dank je voor die informatie. We gaan erop werken. Ja? We kunnen het op. Er komen mooie dingen. We zijn bezig. We gaan niet alles verklappen waarmee we bezig zijn. Maar minister LVV, of het ministerie LVV. Wanneer komt er beleid? Wanneer van al die commissies? Wanneer ga je commissie maken over deze tarieven? Tak, jere no tenen mijn keur, de papieren. Oteng, jere no, wan saba fabriek dape be de dape. Ministerie. Ino kan me kwam minister asanape le kwam packaging center. Van exporteurs. Dan wan pres alasane keur. Pot koel sel nga fris sel gide man dape. Asan dekba los dekba. Atra regere furukba. Ja? Me kwam packaging los voor groente. Mimjia idee. Je suku money. In een sapfai hora. Na ala de bigi beleid adviseur vidape. Alles man bel, maar goed. Tak ak saba na man mek moro dape. Tak na nga wat tumang sa exporter bigi. Gide mo trial fu 2 yari.
De poto een mooi lab dape. De poto een mooi ukufu onderzoek à la groente. Want we zijn dan bijna nummer 1, heb ik vernomen. Maar ik heb intussen ook contact gemaakt met Voedsel- en Warenautoriteit. Ik heb ook contact gemaakt met EU. En Suriname hoor. Want we loeken EU. We loeken Holland. Ik kies bijna. Ik kies bevestiging 9 pagina's van de EU. En 3 pagina's van Voedsel- en Warenautoriteit. En ik put het op mijn page, jongen. Ministerie. Mojun Sheng. Er wordt eigenlijk niets gedaan voor de exporteurs. Niets wordt gedaan. Alleen maar voor de gekhouwerij. Ik heb toch gesprekken gevoerd met een aantal exporteurs. Met de growers schrijven. Niks net doen. Fundamenteel niks. Zo fra. Zo flerk. Ja toch? Zo flerk naar een potes gaan we doen. Ages na hit en run. Het tussen tak we fetti. Dat zo proper prana Mexico. Zo proper prana ome kondre. Dat is dat mij doen. Dat mij sene diaspora e bij unu so propo. Dat mij bij Mexico so propo. Ano testranang. Huh? Ano testranang. Minister LVV. Yo, dus no, you abarur tak siudin. Show me your motion. If export moest redden uno, if we want 30%, hoe kan de exporteurs? Dat if je tak iwana koers, give them a one golumoro, 2 golumoro. Want je broka heel landbouwsector, ja Israël. Als je van koers, op broka heel landbouwsector, je mag sabi. If you no make binnen 60 moon, dan wordt je op een blacklist. If you no make een boeplan van aanpak, dan ustrana man, wie strana diaspora Holland, no go man go ya no wan groento strana moro. En kijk hoe Mexico, kijk hoe Santo Domingo, kijk hoe Cuba zich gaan verrijken met onze management paper die we kennen in Suriname. Met onze sopropo die we kennen in Suriname. A mama kondre sau abi. A grandma santi. Namoro sweet santi sa de na grondtapu. Mi waka her grondtapu babena. Her grondtapu mi wakakba. If you want sopropo stranang, dan je want sopropo ai. If you want sopropo voor Mexico, a verschil biggie. No man of kotei mi next. Wan kousa ban voor Santo Domingo, net Tesla kwa kous banti. Fustrana mama doti jaso. Je want to my sen wan sangim kom. Look na papier na bewijs de sen kwa era pa ya. Want ik heb zoveel volgers nu. Wacht even, je want best een. Amigado. Ai, wie is dat? Laat me even kijken. Don Taus. Smana dat bij jou. Ai boy, kijk het bewijs joh. Kijk, die man stuurt me gewoon een bewijs joh. Hey, regering. Regering. We fetti nomo voor pot om een mana posities. We fetti git nepotisme. We fetti voor abi bepaalde sanif do. Agesa kwa haas na nga aantal sani. Wa haas na nga familie nang kusing te plaatsen op posities. Wa haas voor pot wa familie mi na presi. Of usap sa met taki volgers.
Want die alasan, wat 6 misita kwa tusane prati, dat je moet chami kwa rechter toe. Want je no mag taki. Je mag de waarheid niet spreken. Dus misschien gebruik mening. Dat heb ik ook Bahadur Singh, no? Ja, dat heb ik ook vernomen, Bahadur Singh. Thanks voor die info. We zijn constant als een regering bezig. Ano alamalera? Kom je takken toe. Wat love ding. De bezig na de strefi. No wang langa libi beleid no de. So shot libi beleid. Hit en run. Want de man laat toch. Minister van Financiën takit ook de chaprahas. Maar minister van Financiën. Heb je die chaprahas tussen jou al gekeken? Ik put dat mijn kaart ba. Minister Sildin. Je loopt nog steeds met een aantal chaprahas op je ministeries. En ik heb zo weer gezien met u. Hij de maar wacht die tiari. Daar let hij. Maar de mij vergeet hij. Jermaine. Taka libidisi. Alasan eindig ja. En mijn onderbouwing. A karma. A natuur. A natuur. En dan gaat dit mooi tapu. Ja, mensen, volgers. A natuur. Umaksap wansani. Mi wakanga boom voor leiders. Mi wakanga boom voor libisma. Zij doen politiek. Nanga 3 agenda. Nanga 3 versie. Bepalen maar na 1 versie. Daar tereme kwa fout direct. Ka actie wa aantal ding. Ik dacht no doe a karma luka karma dape. Da UNO. We tak red Suriname. En vooral de man sabe ba red Suriname. Verkiezing kom. Want wat wel project voor lowlibisma. Maar mineshi beleid. Mineshi langa libi beleid. Mineshi wa wisranang beleid. Misschien maar voor eigen beleid. Want jullie hebben haast. Jullie allemaal moeten miljonair worden. Als jullie net nou weg naar zee gaan meenemen. Of naar Hamdard gaan meenemen. Of naar Pokigron gaan meenemen. Jullie gaan het nergens meenemen. Alles blijft hier. Alles blijft hier. Na lekwan blad. Jotrong. Lekwan blad. Trouw effectief grong, trouw effectief disi. Alamat te gado gide wa defu libi baga. Wansa de. Dan mij vergeten natuur. Dan mij vergeten tak im Adam. Dan mij vergeten tak im yang. Dan mij vergeten a grong sa mamagi. Dan mij vergeten alles. Wansa de. Hey, wacht hier. Ay, wacht hier. Mi familie. Ay, mi set mi strefi. Ay, mi furo. Dat deu ede. Spiritueel ufaya. Red Suriname? Deels ufaya. Dat we kost paars naar een licht paars. Naar een bevlekte paars. Maar jullie zijn geen hartje beter hoor. Geen hartje beter. En NPS accepteert het. Partjelle Hoer accepteert het. Volgers. If 2025 verkiezing komt baga. U stem boera. U sapsawe doera. Want op 10 zijn geboren tide. Je 10 op 10 jari. Je 10 op 18 jari. Je 10 op 12 jari. Je 10 op 16 jari. Je 10 op 18 jari. If na zo gedoro, dan is er geen toekomst voor je kinderen. Dat oorutente to opanga oma, dat je denkt dat je op je barbecue gaat, dan lukt het toe er.
De nomanchak sabasref konji. Want de jouw minister van Onderwijs dat sabasref wordt allemaal importeren. Ze zijn allemaal met zichzelf bezig. Allemaal bijna. Dat een aantal na. Ik kan terren naar de vinger. Ik heb ze allemaal met doorzeef denkbaar, met chi denkbaar. De chima me ko tegi mi to. Daarom ben ik kon vaak met luku ding. Maar goed. President. Ik hoop dat je die corruptiewet instelt. We hoeven dat niet vergeten. Hoe zit het met naschoolse opvang? Hoe zit het met Carifesta geld? Hoe zit het geld met Bouterse Highway? Van waka, wat utaktak, de man furu. Maar na money dat volgens mij ik about 30.000 of zo in 3 jaar. Maar mijn man sha money kom. En president tegen Taki. Mijn sas mijn adviseur of de adviseur zij verdient bogo money. En wat maakt hij met de pyjama antwoord? Itakwa sa tapu openen voor een soort showproject dat we na komen wij no. Maar minister van ook komt voor potas aan drapen toe, maar goed. Je hebt het ministerie van ruimtelijke ordening. Het ministerie kiest money. Om een money pijp bij de minister van ruimtelijke ordening en milieu. Zou minister dat hij doet. Minister nou aan pressie. Wordt hij bij betrokken? NPS, doe gaan ministerie op. Wat een ministerie niet bestaan. Soms een ministerie no sabi. Zijn omschrijving van ministerie. Amano sabi. Want in een kambo scoren soto. Dus laat me nog 5. In een kambo scoren soto. Dat je ministerie zonder enige onderzoek. Je pot wel scoren. Jongen, mijn god, jongen. Aan de kant toch. Nou, zou de bezig, jongen. Dat je tak over een 70 miljoen. En ze dan rekenen uit. Wat die tak was aan. Dan ben je op een koers voor 23, 30. Dus president Juster weet taki. Tak je een koers op 23 of 25 euro. En dan met taki toch. Wat man zal let boe op Arki boom. Dat president taki toch. Of kan hij niet fout hebben? Volgens hoe verbeter meer. Hoe verbeter me? Je kan een wisselplicht. Je kan je bekeur een valuta wet. No jongen met een valuta wet. Waarmee zijn jullie bezig jongen? Een valuta heb no epi. Het gaat niet helpen. Jullie know, u play u poku. Do dansjera. Toch bij poku. Dat baka foyari. Dat we lukus mo play a poku era. Even naar Red Suriname. Toch? Even naar Jarekepan. Even naar Biggie Poku. Dat was a dat was a zou we play. Want mijn man begreep. Echt, zijn aantal dingen zijn mijn man begreep. En mijn man begreep toe. En mijn man begreep. Mijn man begreep de wisserana man. De volgers. Wie houdt wie voor de gek? Ik zeg wie oh wie? Even coachen. Huh? Lobby. Huh? Even coachen. Wie oh wie? We gaan een nieuwe goudmijn maken. Maar we hebben Grasalco. Dat is mijn pina. Dadelijk wat ik wa rechter. Dadelijk wat srotomi. Te mo bigi tak werede. Maar we zoeken ze even.
Maar goed. Isap te, mama te ita kroyeta mi loba to toch maar goed man. Dat isap ta ke urak. Volgers, iedereen, allemaal zijn follow me. Blijf mijn video sharen. En ik bedank jullie voor het sharen. Sweetie lobby, we wisselen naar lobby. U bondo gaan wang. U takken ons refi. Want una wisra nang. Wina wang. Want if uno da wang. Dan de man zo trampelen uit. Want jij bent Maron. Jij bent Hunistan. Jij bent Javan hoor. Je moet op mij, want ik lijk. Je moet op mij stemmen. Na Sandati Ohoru Abaka. Maar ik wil iedereen bedanken. Ik wil diaspora bedanken. Ik wil overheen wel bedanken die mij volgen en die mij delen. Sweetie, lobby, voorzichtig nog met COVID. Corona. COVID nog of COVID, joh. Nederlands moeilijk zo lezen. Corona, kom karen zo. Hoe voorzichtig nog een. Hoe nog een play feest. Maar voor een feest, dan kan schrijven qua ministerie van Gezondheid hoor. Dan gaan jullie normen krijgen, zonder neuskap, zonder mondkap, weet je, en taartjes snijden zonder alle kappen. Dan mogen jullie feest vieren. Ja? Hip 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 hoera. Ja? Dus, mensen, lobby, sweetie, if natuurlijk maar krachtig, dan ben ik heel gauw terug. Maar ik ben op tijd. Lobby, lobby. This is for me fresh. Ana fresh capital. You want to drive the Bacana Palace. En wat pressie naar toe tonen. Of morgen staan, no? Hey, Ferdi, continue. In de mek contact, toch? Als jij je sluit voor de boemie. Over de hele wereld, want ik heb mensen van overal. Ja, we groeien. En dan maar zei Cosmi lobby to era, brada. Wisranang, wiwana, wan. Uptang Cosmi. Dankjewel, Ilse. Louis Wagen ook. Sweet Nettie. Ja. Wat is er even? Je lacht niet, zijn maar. Weet je wat zou komen zo? Jongen, ik ga koffie zeggen. Ik begin jullie wat mooi witty player. Tapsteren naar mama Gro. Diaspora, jullie gaan komen toch? Houten.